Yoghurt met ranja en vlees. De nieuwe delicatesse van Koos Kerjon uit Damwoudt is een wiere hit worden. Maar dit vind ik dus heerlijk. De video waarin er het tritsje vlees toch de yoghurt mengt is viraal gang en op de kanaal van RTV NOF al meer dan 2,5 miljoen keer bezoeken. Ik vind het prachtig. Ik ga ergens dacht ik zo'n 100.000 is al een proder. Maar ja, 2,5 miljoen. Dat is een hele proder. Ik had er nooit gedacht dat het zo gek trein bij zo. En nood het zo vaak bezoeken is het geen wonder dat net alleen nog de gekke combinatie, maar ook Koos zelfs in rap tempo een bekend gezicht worden is. Zo nou en dan rest ergens, ach heer, dat is die man met vlees in die jacht. Dat is nog in dag een best op. Met biljetten in Kalm, ach heer, daar gaan we hem ook weer. Ik heb een heel mooi voorbeeld van mijn pakencezer. Zoe die is 20 hier en die maakt er dus niks van ha. Toen iedereen die zei, Zoe, er weer een skerion op televisie met vlees in de yoghurt heraaien. En toen zei ze, Zoe, dat familie van die? Zoe zei van, nee, die had dezelfde achternaam, maar ik ken hem net. Nou, vond ik vermakelijk, vond ik prachtig. Op de socials komen de vreemdste reacties voorbij onder de video. Maar omdat Koos geen TikTok of Instagram had, krijgt er zelfs net zo volle van mij. En daarom leest hij nou een paar reacties voor om eindelijk te zien wat de mensen er nou echt van vinden. Michael zei, deze man is culinair mishandeld vroeger. Ja, geweldig. Dit kan niet echt zijn. Deze vent liegt dat het lekker is. Ja, dat had hem ook vaker te zien zijn. Dat vies toch net lekker. Ik zei, nee, daarom doe ik het al 65 keer. Dat vond ik me heel dom praat. Er zijn hele grote reacties en ze waren me oppakken in GGZ en dat soort dingen. En ik vind het prachtig mooi, al die reacties. Hoe gekker de reacties, hoe mooier dat ik het vind. Hier heb je een TBS, kijken we mee. Is toch geweldig, zulke reacties. Ik ken de smakelijke relatie. Ik vind het prachtig. Dat ik dat zal hebben, dan is het meer negatief dan... Maar ja, ook omdat er net iemand die eet het en net iemand vindt het vermoedelijk lekker, maar ze had ik nog nooit proberen. Maar als het zo is, kan ik me wel indenken dat die meesten zeggen van die man die spoort net, want dit is wel heel apart, ja. Maar ja, ik zeg het toch net om verhorie. Ik blijf het altijd eten. Een man met smaak, zo, die man kan mij praten. Liek als de meeste reacties op het internet is ook het thuisfront net uitzoeken van de gekke combinatie. Ik vind het verschrikkelijk. Ik vind het schande van het jorde vlees. Wie met vlees eet hier, maar wie mij graag een stukje vlees, maar net in de yoghurt. Het lukt me gewoon net. Vlees is een beetje hartelijk en dan de yoghurt en dan de draai eroverheen. Het lijkt me verschrikkelijk. De vorige keer wie het tritsje vlees. Somtijden pakt er een wasje of een gehaktbal en nou een nieuw-uitprobeersel. Reekjast tro de yoghurt. Eerst de reekwas in steekjes. Ja, achterhoor. Of zelfs mijn kassesranja erbij, dat verhoor het net. Ranja er tro. Maar de grote vraag is of de smaakpapillon van Koos dit nije hapke echt lekker vinden. Nou, zullen we dit lekker eens proberen? Reekwast in de yoghurt met ranja. Dit smaakt het best, maar ik ga toch wat vlees in de yoghurt en de gehaktbal in de yoghurt. Maar dit is best eten. Nou, hier een steekje. Nou, dat weer. Lekker.